naam is Christian Scheers en wij zijn hier in Emmerik am Rijn. Dat is aan de grens naar Nederland, ongeveer hoogte Arnhem en Doetinchem. Emmerik ligt 10 minuten ongeveer van Arnhem af. Op het moment hebben we hier 160 melkkoeien, dus 145 ongeveer in productie. En de gemiddelde productie per koe zitten wij op het moment bij 10.700 kilo. En ik wil graag met 2 robots op ons bedrijf 1,7 miljoen kilo melken met 1 persoon. We hebben ongeveer 10 jaar gemolken met de VMS Classic, dus de stal is opgezet in 2009. Ik wil graag meer rendement en meer productie uit de bestaande stal halen. Dus iets meer capaciteit zonder veel veranderingen aan het bouwwerk en aan de opstalling en die dingen. Dus hebben we de stap gemaakt in 2019 naar de V300. Technisch is die V300 absoluut op de hoogte en ook in de lage om 1,7 miljoen te melken, die 2 robots. Veel minder mislungen melkingen en minder storing, het aanzetten gaat veel sneller. Dus technisch gaat het zeker, alleen je moet natuurlijk die andere factoren ook netjes hebben.